Hoi, vandaag wilde ik eens wat anders doen dan mijn gebruikelijke planten, dieren en glitter nailarts. Dus dacht ik, laat ik eens voor de skyline van Rotterdam gaan. Ik woon in Rotterdam en ik vind het een hele mooie stad, dus ja, vandaar. Moet zeggen, het is moeilijker dan ik dacht. Ik bedoel, als ik het andere zie doen, dan heb ik echt zoiets van, wauw, dat is simpel en heel mooi. En als ik het zelf doe, dan heb ik zoiets van, waar ben ik aan begonnen? Maar goed, desondanks, ik heb het toch gefilmd en er een tutorial van gemaakt, dus laten we beginnen. Zoals gewoonlijk ben ik weer met Base Coat gestart. Deze is weer die van Essence, gewoonlijk, om mijn nagels te beschermen. En de achtergrondkleur wil ik blauwachtig hebben. Een beetje, ja, luchtblauw, maar dan lekker fel. Dus ik heb Let's Get Lost van Essence gebruikt. De Gel Nail Polish versie. Nog steeds mijn favoriete nagellakkleurtje. Deze is ietsje groener dan de oude versie. Ik heb ze allebei nog, trouwens. Ja, favoriete nagellakkleur, maar ik vind hem wel echt super mooi ook. En ik vind het uiteindelijk effect heel gaaf. Dus hij dekt hier bijna perfect in één laag. Nou, hij dekt perfect, alleen ik vind van mijn nagels mooier als er twee lagen op zitten, omdat ze dan gladder zijn. Weet je, mijn nagels zijn niet helemaal onbeschadigd, helaas. En dan met twee lagen ziet het er zo uit. En om het daarna nog wat meer op de lucht te laten lijken, heb ik dit lakje van Calvin Klein gebruikt. French Tip heet hij. En een fanbrush. Lakje kocht ik ooit bij de Big Bazaar trouwens. En ja, daarmee heb ik voorzichtig dan een soort van strepen getekend. Ik wilde geen heel gedetailleerde lucht, maar gewoon een beetje, ja, kunstzinnige lucht of zo. In ieder geval is dit de makkelijkste manier om het voor elkaar te krijgen. Deed me ook een beetje denken aan die knikkers van vroeger. Die blauwe, ondoorzichtige met dat wit erop. Tja, vond ik in ieder geval altijd mooie knikkers. Dus ja, op mijn rechterhand heb ik het gewoon zo gelaten trouwens. Daarna met acrylverf ben ik eerst begonnen met een soort van, ja, op iedere nagel te beginnen met een French tip. Maar dan in het zwart dus. Dat is gewoon de grond eigenlijk. En vervolgens ben ik begonnen met de silhouetten van de gebouwen. Dat laat ik even versneld zien, want daar ben je namelijk, en geloof me, echt wel een tijdje mee bezig. Het makkelijkste is om er een foto bij te houden. Dat heb ik dan ook gedaan. Gewoon een foto opgezocht van de skyline van Rotterdam. En dat op mijn telefoon gewoon ernaast houden terwijl ik het filmde. Want anders weet ik ook niet uit mijn hoofd wat waar staat. Maar goed. En ja, ik vind het serieus moeilijker dan het lijkt. Als een andere doet, lijkt het veel makkelijker. Maar uiteindelijk is het nog enigszins, vind ik, herkenbaar geworden als je weet wat het is. En vervolgens kwam ik op het idee om de duimnagel Rotterdam te schrijven. Dat gaat waarschijnlijk makkelijker als je een stad neemt die of een korte afkorting heeft of een gewoon een kortere naam heeft. Want ik kreeg de M er niet helemaal op. En toen heb ik maar een hartje onder geschreven. Want ja. Dan heb je dit effect en dan is het tijd voor topcoat. Dat is belangrijk met acrylverf, want ja, weet je, acrylverf was je eraf in water. En dan blijft er van je nail art weinig over. Bovendien, zo wordt het mooi glanzend. En dan ziet het er uiteindelijk zo uit. Ik vind het zelf eigenlijk leuker geworden dan ik verwacht had. Dat is ook beter gelukt dan ik verwacht had. Ik ben nog steeds aan het oefenen met echt kleine details te tekenen op mijn nagels, dus vandaar. In ieder geval hoop ik dat jullie het leuk vonden om te kijken. Heel erg bedankt voor het kijken, zoals gewoonlijk. En tot de volgende keer! Doei! Schaartje, want ja, anders kom je zeker bij deze randen niet. En wees uiteraard voorzichtig.